Duizenden auto's, fietsers en voetgangers komen alle dagen bij de rotonde in de Wudemeriek langs. Voor een soort mensen bloot het onduidelijk waar het nou eens voor rang had. Nou, levensgevaarlijk, hè? Levensgevaarlijk, hoezo? Nou, omdat er lopen mensen, er fietsen mensen. Er staat nergens aangegeven wat een fietspad is. Ik vind het een akelige rotonde. Niemand weet wat hij moet doen. Ze lopen maar door. En terwijl de auto's eraan komen, ik vind het waardeloos. Ja, je weet nou niet precies waar je moet fietsen. Het is niet heel duidelijk. Nee, de auto's die slaan af en jij wilt er langs en voetgangers. En het is heel onduidelijk. Te volle mensen matten gebruik van een te lietse rotonde. Dat denkt rietinstructeur Tamme Kamstra. Haast autoverkeer, haast fietsverkeer, haast voetgangers, haast allerlei verschillende soorten verkeer. Nou, je gaat het ook wel eens mis. Juist, de mensen weten net precies waar ze longens matten, waar ze longens rennen matten, hoe ze fietsen matten. En, dus daar is denk ik wel redelijk wat verwarring over. En dat is net het enigste probleem. Voor gewoon automobilisten is het onduidelijk dat ze op een rotonde net rechtsafslaan maaien. Nico Troost, die er machine gebakscream zit, schudt het vaak misgaan. Er is zoveel auto's verkeerd, dus dat is een teken dat het slecht is aangegeven. Want per dag, ik denk 40, 50 auto's rijden allemaal verkeerd. Nou, wij staan hier de hele dag, dus we zien het gewoon. Dirk Postumus, die boppen de rotonde wint, weet wel hoe dat komt. Als je uit de parkeergarage komt, dan krijgt men dus het idee dat je dan qua bestrating voor het beursgebouw langs kiest. Terwijl er een bordje staat voor een verboden, wat zit erbij? Nee, fietspad zit erbij. En daar staat uiteindelijk net voor dat de auto's er net in mogen, staat nergens om, jongen. De gemeente Leeuwarden is net van plan de situatie om te passen. Uit een evaluatie blijkt dat de rotonde correct zou werken als dat de gemeente betocht hier. Toch mensen minder regels te aan, denken ze er beter om. Dus het is eigenlijk een soort van bewuste chaos. Ja, dat is het. En we gaan dat op meer plekken uitproberen. We doen het ook voor de NHL hier vlakbij op de Rengerslaan. En we zijn ook aan het denken of we dat straks voor het station in het stationsgebied op eenzelfde manier kunnen gaan doen. En het is een heel andere gedachte over hoe ga je met het verkeer om. En ik snap heel goed dat dat even wennen is. Maar daarom experimenteren we er ook mee en doen we soms nog kleine aanpassingen.